Het provinciehuis in Ljouwert ruilt verder Breusma van de FNP dochs weer in voor het gemeentehuis van Noord-Est-Friesland. Het oud-stedenlid bleef dus voor eerst om als rietslid bij Noord-Est en neemt geen zit in de provinciale steden in. Wij komen zo dat nou het net in een coalitie als FNP Friesland. En dat besluit dat je met 4 mensen de oppositie ingaan. Daar ben 3 nijen van, waar ik hier van ben. En alleen de Siebe had roem ervaring. En uw nummer 5 komt er nog net in, terwijl het 10 ervaring had en zeker financieel deskundig is. En dan denk ik dat het in het belang van de partij is, tenminste die conclusie ga ik lutsen, om te ruilen van plak. Dit droog hoeft Breusma zijn werk als rietslid net op de Jan en aan de ene kant vindt hij dat helemaal net slim. En het helpt misschien wel weer een beetje extra impuls voor in een riet. Want daar ben je al wat bezig om dingen uit te ronden. Want ik weer het doel om in juni is maar daar op te gaan. En dat krijgt nou een impuls. Dat hak ik wel weer op die nog doen. Die afronding wordt dan nodags een soort van terugstart. Het lijkt intussen dat Breusma, die dus ook als riet oudste onbloot, net uit het gemeentehuis wij wil. Nee, het lijkt het zo wel. Nee, maar je dat mij ook niet doet reeuwen. Maar het is gewoon heel mooi werk om voor de burgers in de regio aan het werk te wijzen. Zwaar je van een stukje goed beleerd. En vooral, dat is mijn grote drijfveer toch om de zwakkeren in deze samenleving. Dat die ik meidwang kennen en daarmee als gemeente mij verstaan. En als rietslid mij dat probeer je handen voort te gaan.